De ene spagaat, ja, na de andere spagaat, gooit ze eruit hoor. Die, de Caroline, ja, die de specialist aan het worden. Bijna een turnkampioen, ja. Want laten we de eerste spagaat even doornemen. Die ging dan over, weet je nog, die klimaatkneuzen op de A12. Nou, en daar zei de Caroline ooit van, nou dat kon helemaal niet, de politie moest optreden en die moesten ze gewoon oppakken. Nou, goed, dat is een mooi standpunt. Maar nu rijden de boeren met de tractoren weer rond in Nederland en ja, daar werd natuurlijk ook even naar gevraagd bij de Caroline. En die denkt met zichzelf, ja, hou even. Dus die rent gauw naar haar draaimolentje. Draai, draai, draai. En even geen antwoord. Want ja, spagaat natuurlijk. Ja, wat moet ze daarvan zeggen? Ja, moet ze nou in één keer die boeren dan... Nee, ja. En de klimaatkneuzen, ja nou. Ze liet het keurig in het midden. Dus dat is spagaatje 1. En spagaatje 2, die gaat over dat een van die voormannen van die boeren... die ging een beetje lopen dreigen tegen die Adema... en tegen een Kamerlid Holman van het nieuw sociaal contract van die club van Omtzigt. Nou, en dan werd naar gevraagd natuurlijk. Ja, dat is een beetje een verkapte bedreiging. En wat vindt u daarvan, mevrouw van der Plas? Nou, de Caroline, die vond daar niet zoveel van. Die dacht, ja, hou even, ho. Ik ga niet mijn achterban de boeren tegen de haartjes instrijken. Nee, dus mondje dicht. En er zei daar niks over. Ja, weer een enorme spagaat voor de Caroline. En ja, en Omtzigt, en dat is dan het gevolg. Die Omtzigt gaat gelijk zitten twitteren en die zegt... ja, daar had jij afstand van moeten nemen, de Caroline. Want het is gewoon een collega-kamerlid die daar een beetje bedreigd wordt half. En daar had je iets van moeten zeggen. Ja, dat krijg je van al dat gespagaat. Ja, Caroline, ik kijk maar uit dat je geen liesblessure oploopt. Hey.